Vor 50 Jahren, eine Tag, wie eine kleine Buch aufgelucht. Alla Kenner, jou und die Kui. Pap tritt den Deeg al in de Mul. Jantje, nu magens het gebeurt, jou een boterham, het al gelut. En weer paar klompen in der galop, klapperten det kirksgetske op. Naar de mes, direct naar de school, en pap, der stong nog in de mul. Pap, hebst de ook de veut gewaschen? Nee, Katrien, maar alleen de been. Wat soll ich mich die Veut noch wäschen? Die werden in der Deeg wel rein. Moeder zat alleen in der Stall. Molk jou 3 Kühe, ohne Wölkal. Tsch, tsch, tsch. Und der Top zwischen de Beinen rutschte die Melk, der Top wurde klein. Nu noch gauw de Stell uitgemest en alles war nu op z'n best. Ondertussen hou pap den Deeg al gereed, dronken samen koffie in ene zweet. En mam, wie war het bij de keu? Vreten ze ook dat bandje hui? Ach pap, die Hein, die doen mich so wie. Die Wusch, die mögt sich doch so vrieën. Nu Brot gemaakt, den Oven gestockt, pap hou ook al 2 Pipkes geblockt. Moeder zei, wat vang ik me aan? Het geht op de middag aan. De bedden zijn ook nog niet gemaakt. Klik komen de kinderen aangewakt. In een ketel pap en in de galop Erpel in Kühl gekocht in ene top. Dat smakte goed met een stuk spek. Hebben de teieren uitgelekt. Kinder, ik zie het huidig gesmakt. Drum nu maar eens jou de speul gemaakt. Pap, hol het brood uit de oven, dan wordt het geungerd. Ik ga dan maar al naar boven, nu maar niet geklungerd. Dat brood was binnen dan im nu, man hou nog niet de ogen toe. Na de unger, pap, war in het veld, zat mam de stoppen en telde het geld. Daar komt Trutje van neven aan. Hebst je gehoord? Is daar het verdraan? Betje zal een kindje kriegen. Laat we daar maar liever drüber schwiegen. Netje moet je trouwen gaan. Was een scheer, wat dat gedaan. Nu kijken wie der flap da geht. Der nieuwe Hut, der steht da niet. Jannes heeft de been gebroken. En Drix zijn vrouw, die kan niet koken. Die 2 Woli op de bank brasselden zo urenlang. En Trutje met die dikke koentje trocht iedereen nur door het stroentje. Best Trutje zegt, nu moet ik gaan, en anders krieg ik niks gedaan. Pap kwam met de os ganz meug. En de os, der kiek doet ruig. Ze houden honger allebei. Die keu, die komen van de wei. Moeder steng met de top al gereed, maar dan de keu in ene zweet. En na dat mager ovenbrood dankten alle malen, klein en groot, den Herrgott für ein täglich Brot.